De grote publieksloeker is vanzelfs Epke Zonderland. Maar hij past dit Siedijk-toernooi net optimaal in zijn trainingsopbouw. Eigenlijk zit ik nu in een trainingsperiode, maar dan zit ik met het verhaal dat ik nog vormbouw moet tonen. En dat is oer in Mennen, in Cottbus. En in dat traject past het wel weer, want ik heb nog geen oefeningen eruit. Het is weer de eerste dag, dus het weer even afwachten. Maar als je van nou ben ik eigenlijk bezig met deze oefeningen, gewoon basisoefeningen. Dat is zo meteen op het moment van Cottbus, nou, dat er geen onzekerheid meer is, dat het dan gewoon makkelijk lukt. Maar in dat traject past het wel weer. Dit is Rick Jacobs. Hij is 15 jaar en komt uit Ljouwert. Hij hoopt hem te plaatsen voor het jeugd-EK in Frankrijk. Epke Zonderland is zijn grote voorbeeld. Ja, wij trainen met hem, maar ja, ik ken hem al redelijk lang, maar ja, hij is wel een topper. Is hij voor jou zoiets van, goh, als hij dat kan, daar wil ik ook naartoe? Ja, zeker. Kan dat? Als ik hard doortrain wel. Nou ja, zijn doel is 2016, Rio de Janeiro, de Olympische Spelen. En daar doen wij alles aan en hij ook om dat te halen. Dit is Justin Sudema. Hij is 16 jaar en komt van Minnesgeer. Hij maakt 2 jaar in zijn debuut al op het jeugd-EK onder mij 18 jaar en wordt jongen als een groot talent. Wat betekent Epke van jou eigenlijk? Natuurlijk een groot idool. Ik train wel samen met hem en ik hoop dat ik wel zo goed kan worden als hemzelf. Dus, in ieder geval hij is wel een groot voorbeeld voor is. Wat mogen we van zo'n jongen verwachten? Eigenlijk hetzelfde verhaal als Rick, 2016 Rio de Janeiro. En als dat gaat lukken, dan worden we allemaal heel blij. Epke Zonderland docht mij op 2 stellen. Op Bregen helpt er net alles uit de kost en vanwege een knibbelblessure kiest hij voor een veilige landing. Ik heb nog een knieblessure. Het is even jammer dat het dan op zo'n moment gebeurt. Maar mijn knibbel heb ik pas echt nodig voor een mennen. Dan kan ik geen koprollen meer meidje. Maar nu heb ik bewust gekozen om na elke oefening geen landing te maken met mijn koprol. Dan op die manier kan ik mijn knibbel nog wat ontlasten. Want op dit moment zit ik nog in een revalidatietraject van mijn knibbel. Dus die kan er net zo heel veel hebben. Voor Justin en Rick geldt dat ze op deze meerkamp bij de beste 10 junioren eindigen moeten. Dan komen ze in een voortraject voor het jeugd-EK. Dat uiteindelijk de beste 5 hinnemaaien. Op dit moment, waar staan ze nationaal? In de top 10 staan ze gewoon goed. Ja. Top 10 is een ruim begrip, hè? Ja, dat klopt. Ja, dus ze doen hartstikke goed mee. Komen net uit een blessureperiode. Dus soms gaat het heel goed en sommige dagen ook niet. Altijd heel lastig met junioren natuurlijk. Zitten in de groei. Dus ze hebben veel pijntjes. En ja, sommige dagen gaan ze echt super. En de andere dag is het heel slecht. Dan gaan we weer naar Epke Zonderland, want die maakt orenmannen een scorehellje van 14,5 op rek om vormbehoud te tonen. Hij traint nu op een uitgangswaarde van 16,7. Dus dat zou roem voldoende wezen moeten. Dat is een veilige oefening. En dan is die kans ja, bijna zo goed als 100% dat het gewoon gaat lukken. Dus een lietse kans dat het dan toch even zin zit. Misschien ook wat omstandigheden, maar ik ga er eigenlijk wel voor nu dat het volgende moment dan lukt. Dat in ieder geval clear is en dat ik me verder geen rekening mee moest houden in mijn voorbereidingstraject met het vormbehoud. Dus bij de junioren turn je nog net op hun allerbest. Justin Sudema wordt uiteindelijk 9e, toch een misleren voltige oefening. Rick Jacobs docht het een beetje beter met het 6e plak. Dags hoop je ze beide in de toekomst lieke goed te worden als Epke. Kijk eens even 10 jaar vooruit. 10 jaar vooruit, dan hoop ik dat ik op EK's en WK's sta en medailles haal en ja, ook wel de Olympische Spelen. Ja, dat zou samen kennen dat op hier, als het een beetje mij zit, dan kennen jongens volle stappen meidje en dan kennen ze ik samen stenen. Dus, maar het is altijd een oudwachtje. Het is toch wel een lang traject.